Bij de Friese ambassade in Den Haag mochten tweede Kamerleden zelf op de trekker. Zo konden ze ondervinden hoe dreig het is om zo'n groot voertuig te besturen. Trekkers maaien nu alleen nog op Lietsedieken rijden en zorgen daar vaak voor gevaarlijke situaties. Dat moet oors en daarom moet de maximumsnelheid omheeg, vindt de provincie. Dat is dan belangrijk omdat grote trekkers, en daar hebben we er nogal wat in Friesland, maar wij erachter, dat die dan niet goed op een provinciale dik rijden kunnen. Dat is wichtig omdat ze dan net meer op Lietzere dieken binnen, waar heel veel kwetsbare fietsers, jatjende baan binnen. Voor rappere trekkers is na alle gedachten een wetsverordening nodig. CDA Sander de Rauwe zal hem daar sterk voor meidje. Ja, wat mij betreft gaan we de wetgeving veranderen. Juist ook op voorspraak van Friesland. Namelijk ervoor zorgen dat je provinciale wegen iets harder kan rijden met de trekker. Dat is nu wettelijk beperkt tot 30 km per uur. Maar stel dat het een weg is van 60 of 80 km per uur. Dan geeft het heel veel oponthoud. Ook wel irritatie bij automobilisten. Trekkers kunnen tegenwoordig wat harder. Dus ik zou zeggen, laten we de wet aanpassen. Dat je voortaan ook gewoon 40 km in plaats van 30 km met de trekker kan rijden op die wegen.